Oh, het wordt leuk! 27 november, om 7:30 in de Sint-Janskerk, Nuit Maastrichtse Kerken live. Die kunt erbij zien. Koop je tickets nu via onze socials. Nou is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Sean het Schaap is op tv. Zet je de tv van? Wacht even, zet even de tv aan. Voor je dat zo aan. Dan kan ze draaien aan de knop. En dan zien we weer bij een nieuwe aflevering van Maastrichtse Kerken. En dat beeld was zo En statisch. als het dan niet deed, moest dat zeker was even een echt flinke slaagd opgeven. En dan deed het weer. Heeft ze dat echt zelf metgemaakt? Ja, nee, dat hebben ze zelf nog metgemaakt. Het moest allemaal draaien, die knop. Ja, want mijn zuster had... Dat is het draaien begonnen. Mijn zuster had op de slaapkamer vroeger een ouderwetse tv gekregen. En dat was inderdaad nog met zo'n draaiknop. En gaan we met knuppels soms in. Dat heb ik ook nog gehad. En ik heb laatst nog als weggegooid, moest je nog in de videobaan in kost aan de voorkant. Ja. Maar wat ik zeg, dat statische waren inderdaad wel altijd... Dat is... Alles met mijn haren Ja. Ja. Wat zijn we gedaan? Nee, Ja, ik weet niet. dat is Jan en mij. Dat is 2 jaar. Loosneveld TV. Nou, ik heb heel veel tv gedaan. U Ik had wou ze wat wel, te zeggen. Dat heeft dan weer uitgekregen hoor. Ik vond hem leuk. Maar wel verdroegd, hè? nee, ja, eigenlijk wel. Ik ben eigenlijk vooral Big op Brother Utopia, waar ik mega fan bus. Ik geloof wel tv op het weer. van. Die verkupt zich alleen maar tv. Maar Utopia... Wist je toch dat ik de eerste... Dat vind ik echt allemaal zoeken. Aan de bus. Ik ga me bijna nog Utopia... Jij bent de zon. Ja, hij is zo. Jij bent de zee. Ja. Utopia, wist je dat ik de eerste niet-inwoner op het terrein was? Wist je dat? Nee? Ja. Utopia is dus begonnen met geen inwoners. En toen was de eerste maire, het was daar toegankelijk voor het publiek. En toen ben ik de eerste met Kim, degene geweest die de poort geopend heeft daar. Ach, Ja. er zijn daar nog beelden van. Daar hebben we screenshots van en zo, ja. Oh, nice. Maar we mochten niks metnemen en zo. En toen stapten we echt in de wereld wat we eigenlijk al, ik vooral, iedere dag waren volgen. En dat is het programma waar ik me bijna voor opgegeven had. Ja? Toen heeft Kim gezegd, als ze dat is, dus die het lef hebben zo'n 2 jaar gewoon de glieds op te sleten. En tegen de ganse leven zou zeggen... Juist, dan... Hij was echt 2 jaar. Ja, dat zou dan voor 1 of 2 jaar zijn. Ja, sowieso een jaar. Oké, het ging. En dan moest je het opbouwen vanuit het niks. Nou, dat vond ik wel Utopia, vet. daar heb ik misschien eens een keer een aflevering van Ik kan me gezien. niet herinneren wat dat was. Nee, dat wordt... Big Brother wel, hè. Met, De allereerste Big Brother heb ik wel gevolgd, ja. Zoals Kelly had 1999. En Kelly, kent je nou? Ja, dat ken ik. Hij heeft goed in de Playboy gestaan, Ja, ja. Kelly. Nee. met Ruud hè, van Big Brother. Was Ja, het, hè? dat heeft Even gewonnen, knuffelen. toch? Ja, maar datingsprogramma's, hè, de first date. Zou je daar iets aan mee doen? Zou je hier een ongemakkelijke zien in een date? Ja, tuurlijk. Ja, dat is best ongemakkelijk. Ga ze ook dingen zeggen tot ze denkt... Dat zeg ik nu weer. Of denk je als je op Ja. naar gaat daten tot het gewoon leuk zit. En de bekende van me geeft wel eens met zo'n first dates, de kinderen die ook. Ik zou niet weten wat ik dan deed. En DJ, weet ja, fiasco. fiasco. Dat wordt toch ook een fiasco. Ja, totdat ik daar ging draaien. En Ja, kom op. Moest je voorstellen tot iemand in de camera bent en toch van zeggen van... Ik ga even... zullen we een video opnemen? Ga jij daar... Ja, nee, dat gaat ja, er ik niet. vind het eigenlijk een superleuke gast, maar dat stuk gewoon het minder voor. En dat was precies wat ik bedoelde met van even mixen en dit maar even pijnmetselen. Een shirt er even de ruggen weg. Ja. Ja. Even pijn. Dit maar even pijn, maar dan best wel bij het volgende nummer. Dat wou je. En tot die vrouw dan nog steeds van... Ja, ik vond het niet Ik zo vond goed. er echt helemaal niks. Wat Ik heb er helemaal niks aan, ja. Dat is toch voor lul, man. Even Maar- serieus. Maar ik geloof eigenlijk niet. Ik vind het wel leuk, die stukjes. Ja, ik kan me er niet veel aan zitten met de loer. Nee, want hij had het over dat, weet dat, barbecue en liefde, of weet dat? B&B vol liefde, ja. Ah ja, B&B. Ja. Dus ik zag altijd tegen Melissa, barbecue en liefde, Ja. dat was het. Maar dit is Dat is wel B&B leuk. en operaat en liefde. Maar dan vond ik het paradie van Kiergooi Tropical wel leuk. Van wat? Van B&B. Oh, dat ben ik gezien. Heb je niet gezien? Nee. Een t-shirt hangt daar, hè? Ja, in de heb ik podcast. deze Leuk. week zag ik Ja? inderdaad Ja. hongen op de kop, hongen Ja. zo met het MV-logo Ja. en een logo. Ja, leuk. Niks Ja. gezien. Ja. Nee, en dan zit ik af en toe, weet je wel, dat zien programma's, dan zit de vrouw tegen de maan, en dat is gewoon barbecue, en dan zit de vrouw tegen de maan, moet ik even helpen, en dan zit de maan, ga ze nu echt tegen de maan zeggen wie die in de barbecue moet aansteken, en dan steekt er Ja. de barbecue aan. En dan, Ja, dan Lucky komt er een Little steekvlam uit. ja. Wenkbrauwen weg, pony weg, beertje gans verschroeid. Pony weg, de schijn vlees. Ja, ja dat is toch heerlijk. Ja, nee, maar dat vind ik wel. Maar misschien moet ik het inderdaad aan meer tot zeggen. Maar als ik dan een keer tv loer, dan is het of muziekprogramma's, hè, nu je dingen weer Of begonnen. Nee, of wie Jeroen van Koningsbrugge, hè. Kamp Ja. van Koningsbrugge vind ik wel chic. Dingen begint alweer, Vips.
Ja, Van dat vind ik wel datzelfde. chic, ja. Ja, dat is echt heftig, zeg maar, wat die allemaal te doen. En dat vind ik dan interessant. Zou je dat volhouden? Nee, ik denk het niet, Nee. gek. Als ze nu al zo... Maar ja, als ze bijvoorbeeld, ik zeg maar met alle respect, hè. En nu niet een naam doen, maar Pietje, die wat gewoon of cameraman is, of voor de camera staat, of dat draaien, of weet ik veel wat. Dan kunnen we dat toch ook, als we dat gewoon vertrainen. Maar dat is het. Kijk, alleen, de moesten we kunnen trainen. Maar als je een normale baan hebt... Het is Dan wel, kent wel ze een beetje niet. wat te veel breien. Ja. Nee, precies. Maar dat dan... Kijk, maar als ze die VIP's hebt... Ja, dat is hun werk. Dus die zeggen gewoon... Ja, ik ga gewoon 2 maanden, 3 maanden voor gaan trainen. Ah, want mijn inkomsten krijg ik niet... omdat ik iedere dag naar mijn werk toe moet... of iedere nacht in een club moet staan. Dat is toch anders, vind ik. Nee, zeker. Dus het is wel met andere tijdverdeling. Ja, ik denk dat wel. We zijn en ook wie dat Expeditie Robinson vind ik ook wel interessant om te zien. Toen had ze dat, hoe heet dat, met op dat eiland, dat programma met Ademzoek Eva. Temptation $1 Million Island. Of verder. Oh ja, heb ik ook gekeken. Ook vet. Wow, ja. Nee, maar meer Ja, op ik ben niet zo van die programma's. meer op zo'n eiland, zeg maar, tot ze dan eens overleven. Ik vind het zo chiquer om naar Kees van de Spek te loeren. Ja, loer, wat iemand aan zijn haren gaat trekken en tot Ja. Balletje. 7000 kilometer weer op. Iemand geld heeft afgetroggeld en wat niets verwacht degene waar zijn neus komt stond. En dan bam, Maar nu is het staat toch hij ook hoe is het met mijn erfenissen? Dat vind ik dat wel niks. Ik heb niets gezien nu, maar ik zie de reclame. Ja, Zo gaat trek me niet. Dat vind ik niks. En er is ook heel veel zwik op tv. En de rijdende rechter, hè. We hebben allemaal... roze hekje. roze hekje. Oh jongens, ik kan er nog even oprapelen toch. Ik heb toevallig dit weekend nog dat stukje gedraaid. Wat ik een keer gemaakt heb voor de Vremibo show van us. Met dat, doe dat gewoon normaal. Ja, Dat is die kut er niet weer. oh, Jawel. je moet er wat van houden. Ja. Is dat nou niet leuk? Als ze luisteren, zou dat niet leuk zijn nog één keer terug te komen op 27 november bij ons aan tafel? Ja, wie weet. Die doen dat niet. Nee? Nee, ze waren toen toch ook echt not amused. Tot veel dat op de radio tegen oprafelen. Nee, oké, maar Een zouden ze dief. dat niet doen? Nee. Even zo onnudige. Die kinderen ook 100% begrepen. Igor. Maar die wilden niet meer geassocieerd worden. Maar de kinderen zo aan de tafel komen zitten en zeggen van ja, dat was inderdaad, dat is een beetje zijn verband gerukt. En ze hebben heel lang gefilmd en ze hebben de slechtste stukjes eruit geknipt. En ik heb dat toch gaat over vragen. En voor ons niet belachelijk maken. Ja. Nee, en het is echt Maastricht. Zullen we ze nog een berichtje schikken? Ja, ik kan het wel zeker doen. Maar ik liep dat wel echt oprecht leuk. Igor? Ja, het is hartstikke leuk. Maar ik denk niet dat het dus gaat lukken. Ik denk dat zie je echt denken bij zichzelf. Dus ik denk dat zie je denken van dit nooit meer. Want dan gaat dat ganse circus weer opnieuw beginnen. Ja, helemaal op een nieuwe bedden niet. We zien nog maar gewoon een podcast. Ja. Je weet toch ook wie dat gaat. Vooral die stukjes. Nee, is zo het hartstikke, is zo het Ja. toejuich, ja. Dat is niet tof aan. Nee. Ja, ze zeggen ja. Maar ik kan me voorstellen dat ze zeggen, mwah, Igor, ik heb me nog ben Vis der is dan maar dat. een Zeg fikkie, maar. ja. Ja, ben portie maar aan Vicky zitten. Wees Vicky. Vicky. Vicky Leandros. Vicky Lerandro. Mies, wat staat op de... Ja. Dat te doen is. Marvin, wat is een guilty pleasure van tv-programma's voor dich? Ja, wat vond ik vroeger? Sowieso, ja, wat ik zeg, Telekids, ze hebben vooral ieder over gehad, vond ik echt toppeltiet. Dat wat wel echt, vond ik echt vet. Ja, Telekids, maar dat is ook een beetje nostalgie. Ja. Ja. Maar wat echt de guilty pleasure, wat eigenlijk niemand mag weten, maar de lost het wel. Sexetra. Ja, dat kan we. Wat trouwens wel altijd leuk. En dan had ze een soft. En dan had ze daarna wordt het steeds heftiger. Zeg maar. Ja, een uur later wordt het Dat heftig. kwam later. En de hoopte van dat Dit is Ik kom precies- later, maar Dan ik kom hoopte ze al maar tot een oude was niet in de gaten dat de tv was het oer nog zo laat. Ja, Want dan kostte de andere versie ook niet zien, ja. Ja. Maar Fear Effect, dat kwam daarvoor. Vier factor, ja. Ja. En nu het was niet SBS. Ja, Veronica geloof Ja, ik. zo gaat ja. Zou je zo'n geitenbal nog Weet je wat ik ook altijd leuk vond? Een geitenbal. Een Over de geit- rode. Over de Ja, rode, dat ja. wel. Wendy van Dijk. Ja. Dat wordt toch Voor 1000 euro top, moesten ze Ja. dat doen op straat. Ja. Moest Ja. 20 lui in de hand laten spelen en dan door de havre. Ja. Ja, dat- of een vleumoplekken van de straat. Zo ziet dat doen. Nee, ja, weet niet. Een geitenbal. Wat is een geitenbal? Ja, een teelbal van een geit. Ja, maar wat nog trans zit, of wat er op de kleur ligt. Nou, het bies is er vanaf, zeg maar. Ja, dat weet ik. Misschien Ja. dat ze even zeggen, maar even de stade moet. Oh, Weet ze niet, hè? Dat van die christelijkjes. Maar Zou je dat doen? Maar wat is Dus dat? bijvoorbeeld 27 november zit er vandaag en ik zeg ik heb 3 backsjes. Nee, ik ga er niet meer doen. Kumper weer. Nee, Nee, van nee. Surströmming. Nee. Dat wil er al niet aan Zou meedoen. Strumming trekken van die kerk niet open? Nee. Dat kunnen we niet maken. Of gaan we met z'n allen even naar buiten. Ja.
Zou ze dat niet doen? Tot ze zeggen van, nou, we gaan een Nee, live tv-programma Absoluut niet aan mij Fear Factor besteed. doen. Nee. Maar wat Maar maak je maar nu een spitjes bij je? geitenbal. Of een varkensoog of Dus zo. een vraag is ook... Nee. Of een varkensoer. Geef dat maar aan mijn hond. Nee, maar is dat niks? Nee. Zou je het proberen? Ja, joh, kijk, wie ze niet. Of Zeg zo'n maar, zo'n grote dikke lar of zo, wat nog leeft. Nee. Dat ze eerst meteen ons worstelen veel tot ze met in de mond krijgt. Zou je tegen mij doen aan Temptation Island? De looks heb ik wel natuurlijk. Maar De- en moet de- er dan met doen als ex of als Dylan? En dat is Ex on the Beach. Ah. Oh, is dat Temptation gewoon- Ja, Island. los ervan, je bent dat type totaal niet. Nou, ik zie niet gewoon zo met die haar uit dat water komt. Ja. Ja. Onder mijn oksel zo. Temptation Kans dat te Island. groeien. Nee. Ik denk oprecht, ja, er moesten wel... Tissue Boy J is er op zich wel goed uitgekomen, hè. Nou, die deelname. Maar dat moesten echt wel of super slim zien om dat kinderen te vervormen. God kunnen managen, ja. Maar we zien van allemaal niet zo... We moeten daar het bleut voorzien, zeg maar. Verstand op nul. En, Ja, en dan zit ze daar eigenlijk. Dan ben je, ja. Ik heb dat seizoen is heerlijk, omdat gewoon na een drukke werkdag, verstand op nul, precies. Ja, En, dat. Maar ik vind het ook leuk. lekker dom wegloren. Ex on the Beach, zal ik eerlijk zeggen, dat is Ja, ook maar wel een hoe van de lang programma's moet die je ik wel kiekuur. Als Is dat een guilty seizoen- pleasure? Ja, is dat een guilty pleasure? Dat weet ik niet. Maar het is wel zo van... er zit ze op maandagavond toes op de bank tv te kijken. Hebben ze eigenlijk geen zin om een serieuze film te doen of zo? Dan doe dat maar. Ja, maar dan lopen En bijvoorbeeld laat- de roelvinkjes. Ja, Ja, maar, dat ja, hoor ik ja, zo. maar letterlijk even De staan bevers. nul. Ja. En de laag zich ook kapot. Dat is helemaal goed vreten. Ja, Ja, dat. op zo'n Ex on the Beach. Maar heel eerlijk, als je kijkt naar de roelvinkjes, ja, het is Dat wel best- ook gewoon leuk. Ja, maar er is dan niks aan het loren. Nee, Tot er een gehaktbal is een draai. En Ja, of dat ze gewoon koken en Ja. de overkant gewoon eten. Of Ja, maar dat is eigenlijk is dat helemaal niet gewoon door de grappig. PC. Maar ja, het is wel leuk. Ik film het ook Ja, alles. het kijkt makkelijk weg. Ja, ja, dat en is dus om een half uurtje. Ja, en dan kijk je het samen. Maar ik vind het inderdaad wel zo'n Ex on the Beach. Daar kan je me echt wel Ja, dat vind ik wel smakelijk leuk. van maken. Aan die misstappen wat ze dan begonnen. En dan denk je met 24 Bacardi Cola en de Mic tot het Dus s'avonds. s'avonds gaat het los. En dan gaat Gaat het Ik los. En weet dan het. Ja, snuift die je tweeling als ze zien ze toen elkaar. al eens, Ja, hè? die tweevollen, ja. Boah, kijk, Ja, die dat gingen ze was gewoon in de heftig, horen. Ja. En dan smiddags vroeg zitten ze weer aan die ontbijttafel. Iedere ochtend, want die motten dus, ik had het een keer gelezen. Die maken maar zoveel uur slapen per dag. Anders hebben ze natuurlijk te weinig tv. Mm. En dan smiddags vroeg gaan ze verpliegen om zo laat aan de eettafel te zitten. En dan zus ze daar weer een paar cupjes brak bij hen Ja, zitten. ja. Ja. Moeten ze weer gaan Weinig uitspreken slaap. wat ze s'nachts elkaar hebben aangedaan. Ja. Dan een en andere weer gegooid. Die hebben seks met tegen als we hebben seks met themers hebben. En die hebben Was die kamer rood of zo? ja, precies. Ja. Ja, ik kan er echt van genieten. We zijn Ja, heerlijk, domme ja. tv. Ja. En wat Zullen we leuk zo zichzelf eens opgeven van aandoen. een tv-programma? De Alleskunner of zo. Of was met een draaien opgeven. Met alles kunnen. Dat is leuk. eigenlijk. Of de Elke af- Pasco Loterij. Wat? Miljoenenjaag. Wat doen ja. Miljoenenlaag. Een lunenlaag. Dat is het geweest, hè? Hey, Deze maar wereld. ja, zo voor de Alleskunner. Dat is toch leuk? Dan moesten met 100 maanden of zo moesten zeggen van... Oké, moest nu een elastiekje sheten en dat look. En dan zit de gelukkig door. En aan het einde van ons draaien heet dat ook. En veel moeten erop Ja, maar John, hè, zitten. dat is wel Ze ook moeten wel even- weer Ja, einde dat van het is sheten. zo. Dan doen we een John met en dan bukt hij zich. En dan- Dan weet ze zeker dat ze raakt. Ja, daarom. Ja, precies. Ik je met een Maar ogen pak thuis ze dan doen. goed in een dikke elastiek ook. Nee, een klein Als dikje. een Dat is meer dan klein genoeg. Dat is meer dan genoeg. Oh, Nou. heerlijk. Kijk. Zo niet iedere aflevering erbij betrekken. Ik ben wel benieuwd trouwens. Wat? Als ze dat seks van ze zo op te geven op zich. Ja, toch? Lachen, hè? De Alleskunner. Nee, schot. Zullen we dat eens gewoon eens loren? Ja. En dan loren we weet ze van een draaienkump. Met dat elastiekje. Nee. Kump Dat gewoon. alles kunnen. Oh, wees de Flauw. Ik denk wel dat ik het al wat erop zit eigenlijk. Ja. jongens. Denk ze dat of Ja. vet ze dat? Ja, eigenlijk wel van 90%. Nee, ja. echt niet. Oké. Ja. Dat ze het opgenomen net, toch? Ja, ongeveer. Nee, de Alleskunner. We gaan even, Ja. ik ga naar Google en dan kan we erop trekken. Vind je het of dat moeten doen? ja, dat even eens weten, ja. Op En Spotify. wie Oh, denkt- misschien wie hebben denkt ze een je- ander programma. Wie denkt je tot het Weetse zou komen bij zo'n programma Ja. van ons draaien? Wees het handigste. Ik weet al wat het antwoord is. Maar Marvin. de, Nee, Marvin. Ik. nee, ik ken het. Wieso ik? Ja, dat weet ik niet. Ik zou die wel gaat weer. Ja? Ja, deze is wel het doorzettingsvermogen. Heet dat wel echt Ja, dat is zo. Wat kan dan niet? tv's verkopen. Ah, ja, dat is zo, ja. Dat vind ik lastig. Adviseer. Komt niks. Goed zo. Maar, Sleet hem af, Marvin. maar ik ben benieuwd. Misschien heb je andere programma's. Moet je us wel in zo zien. Of moet je zeggen van, hé, daar geven Virk voor op. Dat weet ze niet, hè? Oh ja, dat zou leuk zijn. All You Need Is Love. De kerstspecial. Als caravan, gewoon. Als Oh, weer zo rom. Kunnen we met z'n allen in.
Thomas Caravan. God. Bedankt voor het loeren. Reageer hij onder. Luister op al die podcasts. En denk aan 27 november. Ja. Live met Streesgeterke.